Ja, dan zaten we terug hier. Schöne Nummer te alle jint. Schöne dag voor jou. Jack Reimer, Thiessen, wir reden über das Thema von Grult Junt Nich. Über uns Plautdietsch Volk, von wo wir gekommen sind. Wir haben von 10 bis 12 Botschaften. Mit Fernsehen, wenn die alle anhören deden. Wir reden über uns Gemeinschaft, uns Plautdietsch Volk, die Gemeinschaft mit dem Judenvolk. Wo verstehen wir die Offenbarung? Was ist der Herr jetzt von da für uns? Von wo sind wir gekommen? So ja, hört ihr an und lasst der Herr jetzt dahin schaffen. So Jack, we have hier, ik ga hier voor me een beeld op mijn phone. Een snapshot van dat zesde artikel, of de zesde paragraaf van ons Russlandse privilegium. Wanneer ik die reden van een Russlandse privilegium, wat meint dat, of wat kost er bij niet van verstaan, of wat we nog gleich te weten van dat? Ik heb van dat gehoord. Ik heb het niemand zeggen gestudeerd. Hast du mal gelezen? Ik heb niet im Ganzen gelezen, ook niet. Ik heb beter van dat gehoord en gelezen. Wat ik daarvan aanweid, dat weet wat we zijn deden met de, wat weer Catharina the Great. Katharina die Große, ja. Ja. Keizerin. We hebben wat we met haar zijn deden, wil de Mennonieten naar Rusland trekken. Ja. Zie, dat is gleich Jack. Ik wil een beetje van dat vertalen. Wie als Duitse mensen, wie deden dan als Anabaptische volk, als Mennonieten, wie deden van ons privilegium abschrijven, wil we onze vrijheid bedreken in Rusland. En wie de mensen hebben in reizen naar Rusland dan, wat weer dan in 1771 wordt, en we denken aan het 76 wordt, dat we vielleicht dahan, 78 vielleicht so wat. Aber verder, als een schild papier werd worden gemaakt, en rijdt gemaakt en abgeschreven, en wat van een vrijheid, wie Plautdietsche mensen willen naar Rusland dragen. En ik ga hier einschrijven van de alle, wat zal in originaal heten. En ganz kort en einfach hast het hier abgeschreven dat we gaan onze vrijheid op onze kolonie en onze dorpen en op onze open stappen, waar we handtragen. Daar hebben we vrijheid onze tjoike te hebben met onze dijnen en leraars, predikers wat ons veld. Voor onze ene tjoik, we hebben vrijheid tjoike te bouwen, we hebben vrijheid tjoike towers, tjoike stapels, blokken, bouwen zegt het hier boven op Duits, blokken termijn. Hebben we vrijheid te bouwen. Aber we hebben niet vrijheid onze geloven aan een staat uit te leven. We hebben niet vrijheid de ergste rust van ons geloven te reden. We hebben geen vrijheid om te reden, omdat we een Mennonitische geloven hebben. We hebben niet vrijheid kloosters, hebben we niet vrijheid te bouwen. Dat zijn scholen waar we ons geloven, dus Bibelschool, vielleicht uitleren worden. Zo'n scholen hebben we niet vrijheid te bouwen. En we kunnen bloos op onze kolonie blijven met het evangelium, want we de zaken willen uitvieren. We kunnen niet buiten niets te geen mensen van reden. Dat zegt hier in dit papier, dat wanneer we dat worden overtreden, dan durven we ons dat niet wouden, we worden om strengste gezet. Wat de rest aan te bieden hebben, om hoogste strengste gezet, waar we gestraft worden, wanneer we worden bezit ons in het dorp en ons in het kerk. Tussen de kolonie met ons evangelium en met ons geloven ramraan. Dat is afgezegd. Dat is het eerste part van dit privilegium. Dat laatste part, er zijn bloos een paar lijnen van, maar dit is dat part wat het wenigste van gereed worden mag als mensen. En het is het volgende, wat ik je vandaag zei, dat we dat ook alle weten. Op ditzelfde papier waar we hier geschreven hadden, dat we worden niet evangeliseren, we worden niet van ons geloof widerreden, we worden stil zijn en dat thuis voor ons behouden, en we worden ook niet uitleren
en Bibelschule en Bibelgrund, dort haben wir nicht Freiheit. Aber wir können jede Sonntag in die Kirche fahren und wir können jede Sonntag den Glauben für uns behalten. Aber am Alltag, an der Stadt, und man fremde andere Utländer haben wir nicht Freiheit von Evangelium zu reden. Dort ist klar abgeschrieben. Das nächste, was hier sagt, ist das. Aber die Kaiserin, Katharina die Große, die Grote, Catherine the Great, the Caesar, the Tsar von Russland, sie hat großen Krieg gewonnen gegen die Muslims, das islamische Volk. Die Mohammed-Menschen, die hat sie großen Krieg gewonnen und groß in die Ukraine rübergebracht. Und ab dort Land leitet sie ans Nab. Ab dort Land, was sie da rübergebracht hat, dort Land gab sie ans umsonst. Dort wollte sie die deutsche Bürgermeister, die deutsche Landlied, die deutsche Menschen mit der verstandenen Acker und Feitefarmer und Getreide säen, die deutsche Menschen von Deutschland oder von Holland, von Austria, von der Umgebenheit, was da ankommen, die Menschen, die Deutsche, was sie da hatten, ab dort Land schaffen, wird sie die Muslims da war hier auch. Und dann sagt es hier in das Privilegium, das ist auch so ein Ding, was wir unterschrieben haben. Das sagt es hier, dass die Muslims, die selber zu uns Glauben bereden, zu denen selber von unserer Religion reden, und nicht bloß dort. Wir haben Freiheit, nicht bloß die Freiheit haben, sie sagt, tut das. Nehmt die Menschen fast und macht das ihnen Sklaven. Dass die für jeden Worte schaffen, dass jede Worte fair sei und Lebeigenen, sagt es hier. Das ist in Form von einem Sklaven, der keine Recht hat. So wie haben hier euch geschrieben, ob das selbe Privilegium, wie wir euch geschrieben haben, dass wir waren nicht das Evangelium mitgetragen, habe ich euch geschrieben, dass das einheimische, dunkelhütige Volk, was darum uns ist, dort wo wir behandeln als Sklaven, sondern was keine Recht im Land haben, und sondern was wir waren machen für uns schaffen, ohne betalt, die waren uns direkt machen, und wir können die so beis behandeln, als wir wollen. Dort meint, und das ist nicht bloß dort, dass sie uns die Gelegenheit haben, sie uns das empfehlen zu tun. Und dort haben wir uns geschrieben. So nu von da, check die Moram. Wir haben die Bass in Plautdietsch. Als du in Kanada bist, in den States, in Mexiko, in Belize, Bolivia, Paraguay, Peru, Argentina, Colombia, Brazil. Check die Moram. Wie du von da bist. En frag die zelfs. Hoeveel van de Einheimer, van de Mexicaner, van de Koya, van de Kamba, van de Ayoreos, hoeveel van het Einheimische volk, hoeveel van het Spanische volk, am grote ganze, meer of weniger, hoeveel van de mensen, je wie de volle anerkennung, dat zij ook keine Christen zijn, dat ze ook keine Gläubige zijn, of dat ze ook willen keine aan dienen aan mijn dag eten. Nicht bloß dort, hoeveel van de mensen vrij wie ons, want we den Land kunnen wegnemen oder aufchepen. Hoeveel van de Spanische mensen, Max Ramans, hoeveel van de mensen die we vandaag nog gelijk zullen behandelen als wat Katharina de Große, wat Catherine de Great ons dan heeft gezegd, wat we in geschreven zullen, dat het dunkelhuidje inheimische volk Ramans, die hebben nichts te zeggen. Dat zijn onze Sklaven. Hast du mir da, wo wie euch das ist, wo anders das ist, als dort, als het vrije open Evangelium, wir haben zwei Dinge tegelijk gedaan. Wir haben in Russland uns dort übernehmen zu geschrieben, dort wir das Evangelium nicht mehr rübertragen. Dat is ganz anders als Jezus dat geregeld had. Dat is ganz anders als die 12 apostelen ons vijfgeschreven hadden. En het tweede ding is, dat Jezus maakt dat zeer klaar. Dat jeder einer heeft die gelegenheid voor het evangelium. Jeder einer heeft een raai. Dat is geen onderscheid.
Ganz durch das Nieuwe Testament. En wie vingen über man ans von da, dass wir dann hier Wort getragen, dass sie dann in welchem Land wir wohnen, über das einheimische Volk. Dat an allgemein verachten wir dort, wir checken rauf naar die. Ja, wie waren voor met die aandoen mang die. Wir worden voor het Kleider aan Daken brengen, wir worden voor het eten brengen. Wir worden voor te schaak houden dat die leven komen. Aber dat wir mal wirklich die worden dat jane, oder dat wirklich worden dat te schaak houden dat zij mang zichzelf, mang kunnen gläubig worden, dat zum Glauben komen, dat ook de Heilige Jezus gegeven worden. Dan weet wie alles zeggen, maar als we het wel thuisdoen, dat anders is als dat zal zijn. Dat anders is als het woord Gottes ons leren dat. En ik reed hier door en vandaag van, want ik had ganz van jong aan allemaal hier van het privilegium dat we het onderschreven hebben, we worden niet evangeliseren. Dat hebben al de meeste Duitse mensen al gehoord. En er zijn ook veel mensen wat er met je doen hebben. We hebben al bussen gedaan door de eeuwen. We hebben al te God gezegd en ook te andere mensen gezegd. Er zijn al zoveel groepen wat zich het opgestaan gezegd, dit is plus aardig. Dat hebben onze kerk gezegd, Thiessen is aangebracht. Dat hebben onze ganze Duitse volk en een zeer vreemde religie aangebracht. Dat we zeer toe en koud geworden zijn. Dat we alle bloos voor ons leven. Er zijn al veel verschillende kerken en veel verschillende kleine groepen wat hebben deze zaak klaar bezig gedaan en we hebben klaar gehad en Verzeihung gevraagd en Heilung gevraagd dat deze vlucht over ons volk wordt breken, dat we worden met vrije gewasser kunnen uitgaan en het evangelium uitpredigen. Over het laatste poort van dit privilegium wil we dat onderschreven hebben dat we de donkere inheemse mensen vrijheid hebben te misbruiken. Dat we de vrijheid hebben die er rechte weg te nemen en dat we vrijheid hebben die te gebruiken te ons recht maken. Dat we vrijheid hebben dat arme dunkelhuidje inheemse volk Ramans, dat we die vrijheid hebben uit te nutzen en die vrijheid hebben van die regels, van die schwijt, dat we dort wat we van die schwijt en van die regels raufnemen, dat we dort aan onze voeten aanstappen. Dort als ons vandaag haben alle Wege in. Wir glauben das nicht so, aber will vielleicht auch nicht tauschen dort so ist, aber wirklich ist das so. Das ist wirklich so. So, ich will bis von da sagen, dass wenn du auf einmal wieder einen Muslim antreffst, oder wenn du auf einmal wieder aus einer Kirche oder aus einer Gruppe Menschen das beifällt, wer will mal tauschen am Gebet, we hebben maar vast en beden over dat God ons de uur aan zich heeft. En zeker vraagt God bij ons aan de mensen, goed mal naar besonders moslims. Oder vielleicht ergens inheimische volk ramjet. En zat je mal bij die mensen door, zeg oude väter, papa's am dorp, wie immer je zijn. En fangt mal van dit time aan te reden en sagt dan dat mal, dat we had 200 jaar terug, een beetje langer, hebben we wat onderschreven in Rusland, wat vandaag nog een vlucht en vandaag nog een schaan is, dat vandaag nog een wolk over ons volk, dat we niet verstaan dat inheimische volk te respect en te eren en aan te nemen is dat ons. Stoot het maar toe, zegt dat bloed is eruit, vraag de mensen om vergeving en vraag jane mensen, als zij willen voor ons bidden. En dat je de armen en wanneer meer hebt, je hebt de mensen nog je schenken van geld, of je schenken van eten, of je schenken van whatever je uitdenken willen, wat kost dat? En je hebt de mensen, je know wat, en zegt hem noem Jezus dat dit vlucht breek ik. En mijn leven, en mijn vriendschap, en mijn familie zal niemand meer dit samen. We allemaal je zijn, wat allemaal van land je zijn, wanneer du twerkeleraar, mij heers, of voorsters, of wat allemaal du van leraar bent, wanneer du mij heers vandaag, zat iemand doel, denk maar over dit nou. Zeg die mensen op hem dorp, zeg die mensen op de kolonie, en denk maar over dit nou. Vraag maar God er nou, wilt jij wie dit vlucht maar werkelijk van ons Plautdietsch volk rauf?
En dat het een warning kan zijn dat de Heilige Geest aan ons leven vrije aantrad heeft. Dat de Heilige Geest aan onze kerk en onze geestelijke groepen en familie, dat dit thema van racism, dit thema van racistas, dat wie Duitse volk ons een beetje vastverhouden, dat wie een stuk klikken, zoals ik eerst al zei, dat een staat op een andere video. Dus Paulus zegt, niet veel rekken, niet veel klukken, en niet veel zonen van de heilige gezelschap. Op Engels zegt het nobleman. Niks daarvan van die heeft God beroepen, mijn woord. Wenn dat schafkrijgt van wie geloven dat wie zijn van je beurt klikken als al de eeuwen. Dat staat ons am steek van het evangelium, even aan onze ene hart, aan onze ene kerk, dat werkelijke evangelium, de vrijheid van de Heilige Geest, die dreigt af. We vangen deze rij van boodschappen aan met Grult Junt Nich van de Heilige Geest. We worden in de nächste video wieder van dit reden. Nog eenmaal hier, Thiessen. Met deze boodschap zijn we nu te eind. Direct subscribe hier op YouTube. En vindt ons op WhatsApp of op Facebook. Schrijft ons een e-mail. Laat ons weten wat je dit gaat. Wil je veel hebben deze boodschap. We zijn werk hem hier weer uittussen. Maar van reden. Wat de Heilige Geest schaft aan ons leven. En aan jullie leven. Laat ons weten.